Ja, maar Gerben, kunnen die dronebeelden van die Nederlanders dan ook daadwerkelijk dienen als bewijs in dat onderzoek? Ja, dat zijn natuurlijk dan amateurbeelden, beelden zelf gemaakt. En dan is het maar zeer de vraag of dat bruikbare materialen zijn. Want je kan je de verdediging ook al wel weer voorstellen. Wat staat er op die beelden? Waar is het gemaakt? En is er niet mee gerommeld? Dat zijn vragen die verdediging zou kunnen stellen als het ooit zover komt. Hè? Als er een strafzaak komt. Nou ja, aan de andere kant zeggen de vrijwilligers, Eyes on Ukraine, van ja, als je die beelden niet maakt, heb je ze ook niet. En dus zijn zij begonnen met het inzamelen van heel veel geld. Hoe gaat het met de donaties? Ja, het is ongeveer een drone per minuut op het moment. Gaat heel hard. Ja. Ja, de actie van Farid en Bas lijkt nu al een succes. Het plan is om volgende week al naar Oekraïne te rijden. Met de bus vol met dit soort drones. Ze zeggen altijd in een oorlog sterft de waarheid het eerste. Iedereen is aan het filmen, maar dat doen ze met mobieltjes. En dat is gevaarlijk en lastig, want je moet er naartoe. Dus wij dachten vliegende camera's boven Kiev en de andere steden waar gevochten wordt. Het plan is om de drones uit te delen aan de lokale burgerwacht. Om zo al het geweld van Rusland vast te kunnen leggen op camera. Maar wat zou erop moeten staan op die beelden? Gebruik van de clusterbommen. Beschikkingen van burgerbevolking, wat nu al helemaal in de volle gang is. Ja, kortom oorlogsmisdaden om te kunnen laten zien in de rechtszaal. Maar advocaat voor het internationaal strafhof Geert-Jan Knoops denkt dat dit soort beelden alleen niet genoeg zullen zijn. Beelden die door burgers worden verzameld in de Oekraïne door middel van drones kunnen een begin van bewijs zijn. Het is een aanleiding tot. Maar de aanklagers die zelf zich met deze zaak gaan bezighouden van het internationaal strafhof, die zullen dus bijkomend bewijs moeten zien te vinden over de echtheid van de beelden, de interpretatie van de beelden. In het onderzoek naar het neerhalen van vlucht MH17 is dat gelukt. Onderzoekers gebruiken deze amateurbeelden, waar de installatie met de Buk-raket op te zien is. Belangrijke beelden dus. Nou, het zijn hartstikke scherpe beelden, dus je kan behoorlijk wat ervan aflezen. Ja. Maar om dat in de rechtszaal te bewijzen, heb je dus concreet direct bewijs nodig. En dat is wat anders dan alleen maar camerabeelden. Ja, en inmiddels is er genoeg geld ingezameld voor een heel busje vol met drones. Als dat meer wordt, dan gaan we nog een busje charteren. Dan gaan we nog meer rijden. Ja hoor. Ja. Wat mij betreft 5 of 10 keer rijden, maakt me niks uit. Maar als er mensen willen rijden, ook goed. Ja, en die vrijwilligers mogen zich melden op de site eyesonyukraine.eu.